Goedemiddag. Bisschop, welkom in Dokkum. Ja, dat genoeg is het mij. Ja. Goeiedag, hallo. Ja. Heeg 8 visite in Dokkum. Minister-president Dick Schoof kwam bij sociaal ontwikkelingsbureau Dokwork. Ik denk dat het belangrijk is dat ik ook veel in de regio ben. Dat wil ik ook heel erg graag. Want Den Haag is Den Haag en dat is toch zijn eigen dynamiek. Dus dat is 1. 2, ik combineer het graag met belangrijke onderwerpen voor dit kabinet. En vandaag ging dat over mensen die moeite hebben om toegang te krijgen tot de arbeidsmarkt. Nee, ik heb geen hond. Anders zou ik onmiddellijk zo'n bakje nemen. Nee, dat gaat zo niet. Ik heb hier gezien hoe zeg maar heel ambitieus en met veel energie wordt gewerkt om te zorgen dat ze hier zorgen dat die mensen echt die toegang tot die arbeidsmarkt krijgen. En arbeid, werk, is een van de meest belangrijke dingen, denk ik, om een gevoel te hebben dat je het doet in de samenleving. Dus ik vind dat echt heel mooi werk. Jan Knol, de directeur van Dokwork, wie grutsk dat er de premier ontvangen mocht. Ongelooflijk spannend, maar ook een ongelooflijk eer dat hij dit bedrijf, dat die Dokwork wilde gaan bezoeken. Dus ja, mensen vonden het geweldig, dat hebben we ook kunnen zien. Mensen vonden het ongelooflijk leuk. De reacties waren heel positief. Dus ja, we zijn alleen maar vereerd dat de minister-president van ons land naar Dokkum is gekomen. Hoe wilt het een speciale dijwie lippet er onder de meiwerkers in Weensk? Een betere CAO. De directeur zou graag willen dat de minister-president haar boodschap meeneemt naar Den Haag. Ik hoop dat hij de wet direct gaat veranderen en dat hij met geld over de brug komt. Maar zo gaat het natuurlijk niet. Ik denk dat het signaal van de mensen wel heel helder was. Zij missen 30, 40, 50 euro. En dat is gewoon heel veel geld. En dat neem ik wel mee terug. Ik kan het probleem niet meteen oplossen. Maar ik neem dat wel mee terug ook naar staatssecretaris Nobel. Voor zover hij het niet weet, maar dat hij dit ook helder op zijn netvlies heeft staan.